Ja, jullie zien het, er valt van alles te beleven in onze provincie. En misschien is het ook nog wel warm of droog genoeg om een tochtje op de fiets te gaan maken. Wij hebben ons alleszins alweer op de fiets gezet, want het is tijd voor het favoriete plekje van onze kijkers. Het Belang van Limburg, TV Limburg en de provincie gaan op zoek naar de mooiste plekjes langs het fietsroutenetwerk. De bedoeling is dat jullie een mooie foto maken, die op de website zetten van provincielimburg.be/favoriete plekje en daar dan zoveel mogelijk stemmen op proberen te halen. En dan maak je kans op een verblijf van €500 in onze provincie. En een dame die ook een foto heeft ingestuurd is Mieke Ruimakers uit Halen. Goedemiddag Mieke. Goedemiddag, welke Cynthia. foto heb jij gemaakt? Dat is een foto waar je een stukje ziet van de Velpen. Dus door Halen lopen meerdere waterlopen, de Geten, de Demer, maar ook de Velpen. Ja. En daar zie je nog net het waterrad. Daar in het water van de Velpen, het waterrad van de watermolen die er ook nog is. Een beschermd gebouw. Sinds 1961 is het niet meer in gebruik. Ja. En waar werd die vroeger dan voor gebruikt? Als molen, dus Ja. daar, met het waterrad. Ja. En is ondertussen in privéhanden. Er zijn nog bijgebouwen en die zijn wel bewoond. Ja. En vlakbij die molen en de Velpen die we daar zien, is ook nog, dus de streek hebben we wel uitgekozen, omdat ook het Oorlogsmuseum Slag der Zilveren Helmen is op een paar 100 meter daar vandaan. Ja. Dat is nu heel populair natuurlijk, weer binnenkort met de grote oorlog die 100 jaar herdacht wordt en zo. Inderdaad, nu volop is de voorbereiding aan de gang voor Ja. die 100-jarige herdenking ook van de Slag der Zilveren Ja, Helmen, tuurlijk. die in Halen plaatsvond. Ja. Je kan daar eigenlijk meer informatie ook vinden op de website. Ja. Als je van de website van onze bed and breakfast, www.dezilverenhelm.be, doorklikt Ja. naar die herdenking, dan kan je daar de kalender terugvinden. Ja, wat er allemaal te beleven Ja, valt. ook naar het Oorlogsmuseum zelf kan je daar Ja. doorklikken, ook het Streekmuseum. Dat vind je daarop terug. Ja. Zeg, en je zegt de bed and breakfast, dus jij ontvangt ook veel mensen, gaan die dan ook regelmatig fietsen? Is dat populair bij de mensen? Inderdaad, in onze streek we komen echt voor te fietsen en ook voor te wandelen. Ja. En ook aan de gasten geven we documentatie mee, een zelfgemaakte fietstocht, Ja. een ontdekkingsfietstocht, een wandelzoektocht en die passeert dan ook aan dat plekje. ja. En Eigenlijk jullie maken dan gebruik van het fietsenroutenetwerk? Ja. die fietsentocht die we dan gemaakt hebben, Ja. inderdaad gemaakt voor een groot deel gebruik daarvan. Ja. En doe je zelf soms ook eens die route dan? Neem je de fiets af en toe eens? Ja, we gaan geregeld zelf ook met de fiets of Ja. buiten. En eigenlijk zie je dan toch nog in eigen streek nog altijd dingen die je voorheen niet zag eigenlijk. Ja. Mooie plekjes. Waar je dan ook eens afstapt en tot rust probeert te komen. Genieten echt van het landschap. Genieten van de natuur, ook het landschap is ook heel verscheiden. Ook speciaal, we liggen zo net op de grens. Ja. Haspengouw, Hageland, Kempen. Ja, Ga je meer richting Hageland, heb je die hoogteverschillen. Ook, daar begint het al. Ja. ook de hele diepe holle wegen, Ja, tot ja. 12 meter diep, soms de diepste holle wegen van Vlaanderen. En is daarmee ook bekroond door Toerisme Vlaanderen. Dus in Loksbergen, de diepe holle wegen Jij daar. moet wel een goede vitesse hebben, denk ik. Hè? Ja, maar ook te voet wordt het ook nog wel eens gedaan daar. Ja. Ik ben daar eens gaan fietsen. Toen moest ik toch goed trappen om bovenop te geraken. Ja. Maar het is wel heel erg mooi om te Het is zien. heel natuurlijk. mooi, Ja. Voilà, en daarom heb jij die foto gemaakt. Je zegt, ik ben trots op mijn omgeving, Op op mijn streek. regio. Ook ja, omdat toch onze streek wat meer aandacht zou krijgen. Het is echt de moeite Ja. van natuur, het is heel mooi. Kijk eens aan, prachtig. En er zijn ook heel wat streekproducten bij ons in Ja. de streek. Ja. Er is ook bier van brouwerij Bier Anders in Ja. Halen. Sinds deze zomer wordt dus Halens bier gemaakt, de dubbel, de trippel Ja, en ook nog de goudster. ja. Er is ook nog bio appel- en perensap. En dat kunnen ze dan allemaal proeven Ja, onderweg. inderdaad. Oké. Dat bieden we dus allemaal ook aan de gast aan. Kunnen ze proeven, ze kunnen gaan Ja. verkennen. Ook Hagelandse wijn wordt er verbouwd. Ja. Met Dus genoeg om eens wijngaarden. te komen fietsen eigenlijk bij En jullie. Loksbergen. Oké, fijn Mieke dat je er even reclame voor bent komen maken. Zeg maar ook een mooi plekje dus in Halen. Plaatsen die we allemaal nog mogen en moeten ontdekken in onze provincie. Op de website van Toerisme Limburg vind je meer informatie. Zeker stemmen en wie weet val je zelf ook in de prijzen.